Je speelt geen gitaar meer, maar de muziek van Julian Coco leeft door. Ja, dankzij de anderen. Nosta para awe Jabierne dia 7 de mei denk de doelen naar Rotterdam. Inicio di Antillen Festival. Antillen Festival kuta bij dura voor de dia 7 de mei teku dia 16 de mei. Artiesten ang dinos manera Isaline Kalister, Oswin Ching Behelia, Randolph Carson, Marlon Titra e Hopimas hindenan dinos. Het is een festival sumamente bonita. Die dia awe 7 de mei teku dia 16. Het festival dat toma lugar tanto aqui na Rotterdam, den de Doelen, como na Amsterdam, den Tropentheater. Information bopohanya riba www.antillenfestival.nl, pero si bobai www.nostv.com tambe bota information. Jonang goza di edian aqui, ta nos hendenan ta, nos ta orgulloso di nang, y nos ta douchende. We staan hier met Lorraine de Haak in de Doelen. Mensen die gekomen zijn naar het Antillenfestival en de openingsavond. Lorraine, wat heeft jou hier naartoe gebracht? Nou, Curaçao natuurlijk. Ja, geweldig. Ik ken Randall Carson persoonlijk heel erg goed. Zijn oma hebben we tegenover gewoond. En ja, het muziek, dat maakt mij perfect. Dat laat me lekker voelen. En ik woon in Holland, maar mijn hart dat ligt op Curaçao. Is dit een activiteit? Zijn dit festiviteiten of festivals die vaker moeten plaatsvinden? Natuurlijk, zeker weten. Ja, natuurlijk. Vind je dat wij een taak hebben dat wij ook laten we zeggen, de oude Nederlanders meer moeten leren van onze cultuur, van onze mensen? Dat moeten we zeker doen. We moeten meer Nederlanders naar deze festiviteiten uitnodigingen sturen, zodat zij ook kunnen zien wat we allemaal hebben. Dat vind ik soms. Ik ben zelf getrouwd met een Nederlander. Jammer dat hij vanavond niet aanwezig kon zijn, omdat hij andere werkzaamheden had. Maar hij had heel graag meegewild. Ik denk dat je het niet alleen bij vanavond blijft. Natuurlijk niet. Natuurlijk niet. Ga je ook nog naar Amsterdam? Geweldig. We gaan overal naartoe. Goed zo. Ja. Prettige avond en Dank u misschien wel. tot straks wel. Bedankt.